Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat minister Silvania een klacht heeft ingediend. Dat is vanochtend bekend gedaan. De minister van Financiën en ook tevens minister van Gezondheid, Natuur en Milieu en voorlopig van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Die heeft laten weten dat hij een formele klacht heeft ingediend bij de Regulatory Authority. Dat is het voormalige bureau telecommunicatie Post. Silvania heeft dat gedaan naar aanleiding van een recente uitzending op TV Direct, waarin volgens de minister beledigende taal, valse en ongegronde beweringen en aantijgingen tegen zijn persoon zijn geuit. Het gaat om een interview met politicus Elvis de Andrade. Later heeft Direct TV zijn excuses aangeboden, maar de minister zegt dat het nooit uitgezonden had mogen worden op deze manier. En hij wil dat de Regulatory Authority naar aanleiding van zijn klacht iets gaat doen aan de kwaliteitseisen en gedragsregels voor de media om dit te voorkomen. Het ging vooral om hele grove taal en om allerlei beschuldigingen die de Andrade uitte. Agent opnieuw vrijgesproken voor mishandeling. Dat is een zaak die de opening is van de Extra vandaag. Een inmiddels 53-jarige agent heeft in 2021 een jonge dame, volgens haar, mishandeld. Hij zelf zegt dat hij niks verkeerds heeft gedaan. Hij is al vrijgesproken in eerste aanleg en nu ook in hoger beroep. Het ging om een situatie waarbij heel veel leerlingen bezig waren. Er was wat oneenigheid, wat geruzie op het Brionplein. En op een gegeven moment probeerde hij, volgens eigen zeggen, de dame tot de orde te roepen. Maar daarbij heeft hij haar geslagen op de benen, op de borst, op haar lichaam. Ze is met de hoofd tegen de auto gevallen. Hij heeft ook weer een deur geopend tegen haar hoofd. Volgens haar duidelijk een geval van mishandeling. Maar zowel in de eerste aanleg als in hoger beroep zegt de rechter dat hij gehandeld heeft, zo moet ik het zeggen, volgens de instructies van de agent. En hij is dus niet veroordeeld. Lo Martinez blijft vastzitten, dat werd gisteren bekend. De parlementariër, fractielid voor de KEM, oprichter van die partij ook, Miguelangelo Lo Martinez, is gisteren voor de rechtercommissaris verschenen. En de rechtmatigheid van zijn arrestatie is beoordeeld. Hij blijft voorlopig nog 8 dagen vastzitten. Dan wordt er inhoudelijk naar de zaak gekeken. Maar dat betekent dus dat hij voorlopig niet plaats kan nemen in het parlement. En wat voor gevolgen dat heeft voor de partij, maar vooral voor het aantreden van een minister namens de partij. Het is toch gebruikelijk dat dan minstens 1 parlementariër van die partij daadwerkelijk in het parlement zit. Dat is nog maar de vraag. Martinez zelf kan afstand doen van zijn zetel, maar tot nu toe is daar nog niks over gezegd. Grote brand in garage Celicor. Het leverde veel grote rookwolken op en dat is natuurlijk spannend. Veel mensen raakten in paniek. Uiteindelijk ging het om een brand in de garage achter Celicor. Afval dat daar ligt is in brand gevlogen. Dat leverde veel rookwolken op, want er liggen ook heel veel materialen. Bijvoorbeeld verkeerspalen die om zijn gebogen door auto-ongelukken. En vanwege de rookontwikkeling kwam er meteen aandacht en de brandweer was snel ter plaatse. Vragenuur opnieuw uitgesteld. Het gaat over het vragenuur dat parlementariër Steven Kroes had aangevraagd. Hij wilde met minister-president Gilmar Pik-Pisas praten over de ontwikkeling van de stranden en dan vooral de plannen die de overheid heeft voor Caracas Bay, Jeremy, Lagoon. Maar de vergadering is uitgesteld tot 21 september en de minister Pisas is met Natuur en Milieu ook bezig met een plan aan het uitwerken voor strandmanagement. Dat moet dan klaar zijn en dan wil hij er meer over kunnen zeggen. Kroes hoopt dat zo snel mogelijk duidelijkheid komt over de plannen van de regering met onze stranden. Nieuw grasveld, SDK-stadion bijna klaar. Het ziet er prachtig uit. Een nieuw kunstgrasveld van hoge kwaliteit. Niet elk kunstgrasveld is hetzelfde. En dit veld is met heel veel expertise en met kennis neergelegd. Het moet ook gemeten worden, zodat er ook wedstrijden van het allerhoogste niveau in het SDK-stadion kunnen plaatsvinden. Binnenkort zijn de wedstrijden van de nationale selectie en dan moet alles klaar zijn. Maar er is de afgelopen periode hard aan gewerkt. En dan, ik had het er al over, Extra deelt gratis kaartjes uit. Dat heeft allemaal te maken met de voetbalwedstrijd in de SDK-stadion. Samen met Correnden en met Taber Tours gaat Extra morgen kaartjes uitdelen in Bandabau.
Dus ik zou zeggen, doe er je voordeel mee. Er zullen bussen worden ingevoerd op de wedstrijddagen. En die rijden van Terracora, Soto en Barber naar het SDK-stadion. Voor de wedstrijden van 15 november tegen Sint-Martin en 18 november tegen Sint-Lucia. Extra deelt 200 kaartjes uit aan de voetbalfans die dus aanwezig zijn. En dat gaat morgen vanaf 10 uur van start. Wees erbij, wees een supporter van deze mooie selectie en maak gebruik van deze prachtige actie van Extra, Correnden en Thebe Tours. We gaan even over naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En ik had het net over de actie van Extra die in Bandabouw kaartjes gaat uitdelen. Maar ik heb ook iets moois te melden voor de fanatieke kijkers van Extra Journaal. Volgende week worden dus ook kaartjes uitgedeeld aan de mensen die dit programma kijken. De details worden nog bekendgemaakt. U moet dan hier komen naar Extra om die kaartjes te kunnen bemachtigen om naar een van de wedstrijden te gaan. Maar dat is vooral voor de mensen die keer op keer dit programma bekijken. Daar waardeer ik enorm. We gaan verder met nieuws. Haitianen zijn boos. Dat heeft te maken met een groep Haitianen die bij Ronde Klip huizen aan het bouwen waren zonder vergunning. 4 huizen waren illegaal, 3 zijn er afgebroken en die ene niet. Waarom niet? Daarvoor hebben ze aandacht gevraagd, onder meer bij de Extra, want ja, de wet moet voor iedereen hetzelfde zijn. En dat betekent dus als een huis illegaal wordt gebouwd en sommige huizen worden afgebroken, dan geldt het ook voor het huis dat eveneens illegaal is gebouwd. Daarom willen ze meer duidelijkheid. Dan voert Bonaire luchtmetingen uit. Heeft natuurlijk allemaal te maken met die brand bij de vuilstortplaats. Op de avond van de branduitbraak heeft het Openbaar Lichaam Bonaire direct contact opgenomen met het Landelijk Operationeel Coördinatiecentrum om luchtmetingen aan te vragen. En die zijn bedoeld om het effectgebied van de brand te bepalen en meer inzicht te krijgen in de mogelijk schadelijke stoffen die zijn vrijgekomen. Op dit moment wordt er gewerkt aan de uitvoering van het verzoek. En men hoopt snel meer duidelijkheid te kunnen geven over de luchtmetingen en natuurlijk de resultaten. Dan zal de bevolking worden geïnformeerd. Dan heeft onze collega Marco Zani Willems een interessant interview gehad in Nederland. En dat gaat over studenten en schuld. OCAN, de organisatie die opkomt voor de belangen van Caribische Nederlanders in Nederland, heeft gemerkt dat er heel veel studenten enorme schulden aan het opbouwen zijn. Enerzijds hebben ze natuurlijk een studieschuld, maar ook vanwege zaken als het online bestellen, creditcards, allemaal zaken die er niet verstandig zijn voor jonge mensen die bezig zijn met het opbouwen van een toekomst, maar wel leiden tot schuldsituaties van tienduizenden euro's. Daar moet iets aan gedaan worden. OCAN heeft morgen een bijeenkomst in Den Bosch hierover, maar het is ook goed om te melden dat bij 10 grote steden in Nederland, waar
Antilliaanse studenten ook vaak wonen. Vrijwilligers zijn die mensen kunnen helpen om te voorkomen dat ze in de schulden terechtkomen. Er worden trainingen gegeven om zo verstandig mogelijk met geld om te gaan. Goed initiatief, want op die manier wordt veel leed voorkomen. Dan gaan we naar Cuba, want daar is men bezig met de schade-inventarisatie. Het heeft allemaal te maken met orkaan Rafael, die het eiland getroffen heeft en in het donker achterliet. De elektriciteitssituatie op het eiland, die toch al vaak erg penibel is daarmee nog slechter achtergelaten. Het land is donker 's avonds. Er zijn geen mensenlevens, zijn geen mensen omgekomen door de orkaan, maar wel heel veel schade. Het zijn volgens de president Miguel Díaz-Canel een grote klap weer voor Cuba. Op dit moment wordt in Havana en op andere gebieden druk gewerkt aan het opruimen van de troep. Vaak door bewoners zelf, die willen dat het zo snel mogelijk weer schoon wordt op het eiland. Maar de mensen zijn wel ten einde raad. We hebben steeds weer last van stroomuitval. We hebben ook geen water. Hoe gaan we koken? Welk water gaan we drinken? Vraagt een 49-jarige huisvrouw zich af aan AFP die deze beelden heeft gemaakt. En er is vooral heel veel treurnis over opnieuw een klap voor Cuba. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er snel weer en ik hoop u ook. Tot ziens, het allerbeste. Dag.